And I think it was in probably around 1998 or something. Ik geloof dat het ongeveer 1998 was. Or even 97, but I can't remember. We did the first Shambhala workshop in Holland. Dat de eerste Shambhala workshop in Nederland was. In fact, there's somebody here who I'm looking at now, and he's smiling. Was in those first workshops in Holland at the Sprink in Tilburg. It was a very nice centre. En er is hier iemand in de zaal die bij de eerste workshops in Tilburg aanwezig was. And Shambhala has grown very, very big in Holland. En Shambhala is groot gegroeid in Nederland. But it's grown huge all over the world. Maar ook over de rest van de wereld. And I mean, can you imagine what it was like in these first workshops when really, let's say you didn't even have a system? Kun je je een beetje voorstellen hoe die eerste workshops waren, dat je echt geen één systeem had. And we were using the old, shall we call it the old-fashioned way of doing attunements. En dat de oude manieren werden gebruikt van attunements of inwijdingen geven. You know, so we were, tapping people's hands and this kind of thing. Dus we waren mensen op de handen aan het klappen op de rijke manier. And you can imagine if you had 25 people, you're like running around. En als je dan 25 mensen hebt, dan moet je echt de zaal rondlopen. And all this, me, I've got a brain like a sieve, so I can't never remember how many times I've even done it. En ik heb hersens als een zeef. Ik weet ook echt niet hoe vaak ik dit gedaan heb. I used to try and count it on my teeth. Ik probeerde het te tellen op de tanden. And I remember in one workshop in the spring, during the break, a man asked me, he said, is there any reason why you, when you were doing the attunements, did you tap that person's hand so many times and tap this person's hand more times? Well, the Dutch are always counting something, In de pauze naar me toe kwam en vroeg van waarom heb je bij die persoon zo vaak geklapt en bij de andere zo vaak geklapt. But it's true, isn't it? You Dutch people are always counting something. So anyway, board will count the attunements. So I said to the guy, hold your hands out. En ik zei tegen iemand, oké, laat je handen zien. And I looked at him very, very seriously. En ik keek hem serieus in de ogen. And I went, don't tell anybody. He was like... So, I mean, I was extremely glad when Jermaine said to me one day, we're not going to use all this symbol stuff anymore. Ik was heel blij toen Jermaine op een dag zei, we gaan geen symbolen meer gebruiken. Because they've outlived their usefulness now energetically on planet Earth. Want ze hebben hun nut overleefd. I was thinking, thank God for that. There's no need to keep count of anything anymore. Dus ik dacht, dankjewel God, ik hoef er geen nummers of te meer te tellen. But, Jermaine had always said to me, like from the very first workshop, just do your very best, and anytime you make mistakes, we'll put things right for you. Dus Jermaine heeft altijd gezegd, doe gewoon je best, en als er iets fout gaat, dan zetten wij het weer. It's not a question of, they'll put it right, so I'll do anything. But if you do your very best, this is all that can be asked of any person. En het is gewoon van, dat is wat van je gevraagd wordt, is gewoon je best te doen. So that was it, and as I said, it just spread out all over the world. En zo is het begonnen en heeft het zich verspreid over de wereld. And continues to do so. En is nog steeds bezig. And of course the system's changed as the energy's changed on planet Earth. En het systeem is veranderd omdat de energieën veranderen op aarde. And in some ways we've had a few problems during changes. En we hebben wel een aantal problemen gehad gedurende veranderingen. Often people are resistant to change. Omdat mensen vaak weerstand hebben tegen verandering. But really what Shambhala is evolved into is a very, very simple and strong system. Maar waar Shambhala deel van uitmaakt, is een simpel en sterk systeem. Which really does assist people in stepping into freedom. Die mensen begeleidt en assisteert om in vrijheid te gaan staan. And of course,
it has to be said here that most people don't know what freedom is. En dat de meeste mensen niet weten wat werkelijk vrijheid is. People think freedom is doing whatever you like. Mensen denken dat vrijheid is dat je alles kunt doen wat je wilt. But that's part of the illusion. Another part of the illusion, or delusion even on planet Earth. Maar dat is alleen maar een ander deel van de illusie. True freedom is freedom from the illusion of fear. Onze ware vrijheid is vrijheid van de illusie van angst. And nothing more or less. En niets meer of minder. So Shambhala does assist people in taking steps into freedom. En Shambhala assisteert mensen om die stappen in vrijheid te zetten. And as the founder of Shambhala, I never claim, and never have claimed actually, that Shambhala is the answer to all the ills of planet Earth. En als grondlegger van Shambhala heb ik nooit geroepen, en zal ik ook nooit roepen, dat Shambhala het antwoord is op alles. And it's very, very necessary to remember this. En het is belangrijk om dit te onthouden. You know, we don't want Shambhala fundamentalists running around on the planet. We hebben geen behoefte aan Shambhala fundamentalisten die de aarde rondrennen. We've already got enough fundamentalism. We hebben al genoeg fundamentalisme. But sometimes I see that people swap fundamentalist religion for the fundamental New Age. En soms zie ik dat mensen fundamentalisme inruilen voor het nieuwe New Age fundamentalisme. And it's very, very important to avoid that. Het is belangrijk om dat te vermijden. Because when you're fundamental about these things, the expansion of consciousness or the so-called New Age, it's just as detrimental to you as an individual as fundamentalism in any other philosophical system, religious philosophical system. Als je fundamentalistisch bent over het verruimen van je bewustzijn, is het net zo schadelijk of onwenselijk als het fundamentalistisch zijn over wat dan ook. So it really is important to remember that being yourself and a real human being is the first thing. Het is belangrijk om te onthouden dat jezelf zijn en de mens te zijn het eerste ding is. And not struggling to be spiritual. En niet moeite doen om spiritueel te zijn. Because what does that mean? It means that you're limiting yourself all over again. Want het betekent dat je jezelf alleen maar weer opnieuw limiteert. And you see this in this New Age movement all the time. People limiting themselves by trying to be spiritual. En je ziet dat in de New Age beweging dat mensen zichzelf limiteren door spiritueel proberen te zijn. And personally, I love to challenge people's belief systems on this subject of being spiritual. En persoonlijk vind ik het leuk om mensen te triggeren op dat aspect van spiritueel proberen te zijn. Because you don't have to struggle to be spiritual. Want je hoeft er geen moeite voor te doen. You're already a spiritual being. Je bent al een spiritueel wezen. Having a human experience. Having die een menselijke ervaring leeft. In fact, you've all ascended before. En we zijn allemaal opgestegen voorheen. But you just chose descension for a change. Maar we hebben ervoor gekozen om descension, wat is dat in het Nederlands? Om af te dalen, hè? Om het af te dalen, voor de verandering. So you can see there's no struggle, is there? Dus er is geen strijd. It's a question of learning to be a real human being. Leren een waardig mens te zijn. That's what we chose. En daar hebben we voor gekozen. And in the end, it's all back to the spiritual realms, you could call them. En op het einde gaan we allemaal weer terug naar de spirituele wereld. And every lifetime we have, we just learn something. We choose it. En elk leven dat we leiden, kiezen we om iets te leren. So anyway, the faster you become non-spiritual, the faster you don't have to reincarnate anymore. Hoe sneller je niet spiritueel wordt, hoe sneller je niet meer hoeft te reïncarneren. So this could be good news or bad news, depending on how you look at it. Ja, dat kan goed of slecht nieuws zijn, afhankelijk van hoe je het ontvangt.